Het einde van de werkzaamheden aan de nieuwe Westfriesiaweg zijn in zicht. Komende maandag begint de laatste fase met onder meer een grote wegafsluiting tussen Westwoud en Zwaagdijk. Omwonenden kijken er niet bepaald naar uit. Ja, zeker weten. Maar als ik nu straks naar de Jumbo moet, moet ik helemaal omrijden. Nou, het gebeurt af en toe gewoon. Je leert ermee leven. Je moet rekening houden dat op een aantal kruispunten je een tijd lang echt vertraging hebt. Dat je ook om moet rijden. Soms behoorlijke stukken om moet rijden. Dat kan niet anders, want ja, er moeten nu echt kruispunten moeten echt opnieuw geasfalteerd worden. Er moeten echt werkzaamheden op de weg plaatsvinden. En dat is even nu waar je doorheen moet. Zowel Zwaagdijk West als Zwaagdijk Oost krijgen te maken met extra verkeer wegens omleidingen. Dat kan niet. Want de scholen beginnen maandag ook weer. En het wordt best wel druk over de weg. Dat was niet anders in te plannen. Je moet je voorstellen, er wordt hier op 15, 20 locaties gewerkt. We willen echt eind dit jaar die weg openstellen. Ja, dan moet je keuzes maken. En ja, soms zijn die vervelend. Dit voorjaar kondigde de provincie al aan dat de Westfriesiaweg 18 december klaar zal zijn. Of dit echt gehaald gaat worden, moet blijken. Maar de provincie denkt van wel. Stukken die klaar zijn, zien we al dat mensen sneller doorrijden. Bijvoorbeeld bij de Jaagweg, daar ook aan de westkant. Ja, ik denk dat West-Friesland er echt op zit te wachten. En wij gaan ervoor zorgen dat het al wat eerder dan 18 december opengesteld kan worden. Eerst zien dan geloven. Nou, dan gaat bij ons de vlag in top, geloof ik.